Wiens paling is de lekkerste? Die vraag die staat hier centraal vandaag op het Open Zeeuws Palingrookkampioenschap. 24 deelnemers strijden tegen elkaar en een van hen is Rinus. Jouw paling is de lekkerste, hè? Ja, ik ben er zelf wel van overtuigd, maar dat denken alle palingrokers. Alleen wij hebben een klein stukje toegevoegde waarde. Wij hebben het Zeeuwse streekproduct. Mijn slogan is: paling zoals het vroeger was, smaakt deze ook. Ja, dat kan je nou wel zeggen, maar is dat ook zo? Nou, daar heb ik een beetje op gerekend, want ik heb iets voor u klaargemaakt. U kunt ter plekke proeven. Nou, daar gaan we. Hoe moet ik dat doen? Nou, ik zou zeggen, ik bied dat even nu aan. En u eet dat op als een mondharmonica. Als u mondharmonica speelt, veel succes. Nou, ik speel hem niet, maar ik ga mijn best doen. Gaan we even ruilen. Mag u deze vasthouden? Zo, hè? Ja. Eet het zo van de graad. En vergeet niet te genieten van de smaak. Ja, het is een lekker palingje, ik kan niet anders zeggen. Sometimes I believe, at times I wish you know I can fly high. Hoe Zeeuws is palingroken? Want ik dacht eigenlijk meteen aan Volendam. Ja, dat is van oudsher Volendam, rond het IJsselmeer. Maar Zeeland kan er ook wel van. Hier zijn een heleboel rokers. En ja, je ziet het, ze zijn er weer in grote getalen aanwezig. Wie doen hier aan mee? Wat voor soort mensen zijn palingrokers? Ja, je hebt verkopers en je hebt de hobbyisten. En wat dat betreft, ja, wat is een stereotype? Zo, mensen die van paling houden. In the summertime, in the summertime, in the summertime. Ja, meneer, waarom heeft u uw klepje nou openstaan? Nou, omdat hij al op temperatuur is. Hij is al 82 graden. Oeh, dat is een beetje te warm, hè? Nee, dat is goed voor deze, want dit is een andere meter. Hij heeft een origineel, hoe heet dat ding? Multismoke meter, maar dit is een uit de fabriek. Dus dat is wat anders. Dus op zijn meter is 70 graden goed en Hier 80. Anders je deze op 70 doet, dan zijn ze niet goed. je moet het maar weten. Het is een apart vak. En nou heeft u hier nog 3 emmertjes staan met zaagsel erin. Wat is nou het verschil? Nou, dit is eiken, dit is ook eiken en dit is beuken. En ik ga ermee, als het gaar is, ga ik eerst eiken gebruiken. En dan de laatste 10 minuten dan doe ik beuken gebruiken. En dan krijg je de kleur van. Die zijn al klaar van u. En dat is dus de perfecte beetje, ja, wat is het? Beigebruin. Dat is beuken, dat is de laatste 10 minuten gaat dat. En dit is kweekpaling. Ja. En ze zijn verschrikkelijk lekker. Ik maak me een heel klein beetje zorgen over uw paling. Wel, hoezo? Nou, omdat u de enige bent zonder deksel. Oh, zonder deksel. Ja, maar die komt er nog wel op. Want, Oh ja? Ja, want die paling die is op het ogenblik aan het drogen. Oh, u bent nog niet zo ver. Nee, ik ben nog niet zo ver. Die paling die is aan het drogen. En zo gauw als dat de paling niet meer kleeft, dan gaat het deksel erop en Wat heter? dan wordt het heter. Ja, dan gaan we de boel een beetje opstoken. Want ik heb ook mensen gezien met doekies om die paling af te drogen. Ja, dat ken ook, maar je kan ze er ook in hangen en dan drogen ze. Hè. En denkt u nou dat deze paling van u dat echt de beste is? Ik weet het niet. Ik ben in 2013 nummer 1 geweest. En had u toen in 2013 ook eerst het dekseltje eraf? Eerst het deksel eraf, want als je dat niet doet en je hangt ze er gelijk in met de deksel erop en ze zijn nat, dan heb je kans dat ze van de pennen afvallen. Ja, dan krijg je haast gekookte paling.